sherryfles. Ik neem het wel eens een kapstok van de regio. De mensen die hier komen, die moeten eigenlijk echt uit de boord. En om mij Afke Werkhoven van Camping de Blikveer te praten, de beurs moet op kop. De mensen moeten hun heel je besteden en dan had Noordwest-Friesland er wat aan. En hij heeft vertrouwen in dat het communiëren komt hier op gang komt? Ja, daar heb ik zeker vertrouwen in. Alleen nog het enthousiasme al wat wij Joert zeggen bij Bregen, dat de spandoeken hangen en dat mensen hier zo'n grote smieten volk in Ouderlaai is. Nou, ik hier het belangen nou net verwachten. Maar ik vind u wel. Oh, ben u wethouder? Oh, kijk, anders mocht je zitten. Oh, zo.